Since the first day we walked the earth, it's time to redefine a woman's worth. Where there's love, we don't know what we're capable of. Watch my mother as a little girl. Easily carried the weight of the world that leads her. Goed zo. Goed zo. Zo is je braaf, hè. Zo is mijn vrouwtje braaf, hè. Nou, ja. Claudie, waarschuw jouw dame. Ik ben dol op haar. We zijn dol op elkaar. Het is toch prachtig, zo'n koe in huis. Het is echt een van de liefste dieren die er bestaan, koeien. Eerlijk waar. Er zit geen kwaad in. Nou, hoe lang heeft hem dan al? 4 maanden. 4 maanden. Het is nog een kalf. Ze is ook nog aan de fles. Maar ze bleef gewoon in huis hoor. Er moet wel een nieuwe vloer in de keuken, want die is niet zo best meer. Dus daar zakt ze straks doorheen als ze 400 kilo is. Maar nee, ze bleef gewoon in huis. Ja, hè? Ja. Maar dan heeft ze ons maar smoek kemmeke. En dan heeft ze dus een beest van 400 kilo hierin. Ja, nou ja, dat is 400 kilo warmte. Daar hoef ik geen hout voor te stoken, dat straalt zij wel af. Nou, dan lees ik zij even te koersen, jongens. Maar nu kom op. Dus het is een beetje een knuffelbeer. Ja, absoluut. Het is ben enorm knuffelig, hoor, koeien. Het is het meest onderschatte dier wat er is. Ze zijn enig als huisdier. Ik zou nooit weer anders willen. Nee? Nee. En ze is heel leuk met de katten en met de honden. Het is gewoon een vreselijk sociaal dier. Dus dit eten meer dus elke dag op, hè, dit soort dieren. Dat is toch vreselijk? Hoeveel beesten heeft je? Heel veel. Dus zo alles met de kippen en de hanen en de ganzen en de eenden. Dan zit ik wel op 300 of 400 of zo, maar in ieder geval 11 peren, 5 varkens, 400. Loki is ontsnapt. Loki, hoe heb je dat gedaan? Loki! Het is je wel bikkelen zeker, of net? Huh? Hier, dat dit plak. Savanje. Ja, dat is allemaal niet zo makkelijk. Is een hut bestaan? Jawel, het is wel hard. Het is wel. Het is hard werk hoor. Nou, ik ben dus ben ik wel eerst wel 2-3 uur met de peren bezig. Alles te verzorgen, te voeren, stammen klaarmaken voor de nacht. Nou ja, buiten de beesten natuurlijk alles voeren. Eerst de boel allemaal ontdooien, want het is allemaal bevroren in de winter. Nou en dan ga ik aan het werk. Of het een of het ander, of naar een peert, of schilderen of schrijven. En dan voor donker moet alles weer binnen. Dus dan begint het werk weer opnieuw. Nou, en dan steek ik de kachel aan. En dan is het tijd voor mij. En wat was dan? Ja, mij is ook schilderen. Ja.
Ik heb geen televisie, dus geen radio, geen cd-spelers. Dus meestal schilderen, schrijven. Vaak s'avonds schrijven, vind ik wel prettig. Wat is Kroos dan? Ik schrijf boeken, sprookjesboeken. Sprookjes. Ja, ook. Het is hier toch een sprookje? Kom, Sister. Kom. Kom, naar binnen. Goeie. Ja, goeiedag. Ben je hem onderaan? We aan het waan binnen. We gingen het schiepen behandeld in Meidsen. Wat zei je nou? Schiepen behandeld in Meidsen. Een skiep behandel je het in Meidsen? Ja. Als dit net door dan hebben ze eruit komen als ze smarig worden van de stront. Als ze dan dat er megen de gering en de vlees met de eitjes in laten, dat we Meidsen. Dat is helemaal behandeld. De beste maand, de straai, fjouwer, beste al. Je gaat die megen een hekel aan deze geur. Oh, is dat ik wat voor mij op een sleepkamer dan? Hij slaat van Meidsen op een sleepkamer. Dat nog net. Hij gewoon van de megen bedoeld. Ja. Dat misschien wel. Dat is nu zo'n minstens keer wel zo. Ja, dat is wel net verkeerd. En dus is meer voor jou? Nee, dit is van mijn broer. Oh, je mijn broers? We hebben broers. Is dat net? Nee. Oh, nou, iedereen zit de bal in de oren hebben. Dus daar helpt ze hem een beetje. Ik moet hem helpen. Ja? Maar dat ik leren, no? Dus hij koort het net alleen. Nee. Je mag het een beetje staan, no? Zo nice. Ja, precies. En is dit je werk? Hobby is dit. Maar dan ben je helemaal mooi klimmen, maar die hobby van hem. Ja, dat is verschrikkelijk. Nu heeft hij dezelfde hobby, dus ik moet hem ook wel eens helpen. Oh. Oh, dat zou hij nou net, hè? Nee. Het is net zo lang, hè? Een week ongeveer, toen heb ik hem geholpen. Oké. Zo best dan ik wel weer. Zo ben ik het ook wel bij, no? Ja, als je hoort wie je hoort het waard. Ik zou het zelf, man. Zo best dan weer. Ik